De gemeente Den Haag gaat nog eens 500 mensen per jaar extra uit de bijstand halen en aan een baan helpen. Bijvoorbeeld in de Westlandse kassen. Daarna gaat ze best doen om voor hen passend werk te vinden. Maar daar staat wel wat tegenover. Wie weigert zo'n baan te accepteren, wordt gekort op de uitkering. Coppet Cress is een van de meest vernieuwende bedrijven in het Westland. Hier worden microgroenten gemaakt, die bijvoorbeeld naar toprestaurants gaan. Omzet 35 miljoen, 300 medewerkers, 10 hectare. En eigenaar Rob Baan werkt graag mee. Dus je zal eventjes moeten wennen, maar goed, met een 2-3 weken, dan ben je echt wel gewend aan het werk. Het is leuk werk. Den Haag telt nu zo'n 27.000 mensen in de bijstand. Per jaar worden er al 4.000 aan een baan geholpen. Er komen er nog eens 500 per jaar bovenop. Dat is goed voor die mensen, want mensen uit de bijstand die bouwen weer, als een baan krijgen, bouwen weer aan hun toekomst. Dat is goed voor al die werkgevers die op zoek zijn naar mensen en dat is goed voor de gemeentefinanciën. Dus we slaan 3 vliegen in 1 klap. Den Haag gaat voor hen op zoek naar een passende baan. Accepteren ze die niet, dan heeft dat flinke gevolgen. Mensen die wel willen werken, maar niet kunnen, die helpen we. Maar mensen die kunnen, maar niet willen, die gaan we straffen. Die worden gekort, totdat uiteindelijk ze geen uitkering krijgen. En de eigenaar van Coppet Cress weet wel wat die mensen straks in het Westland te wachten staat. Altijd een mooi klimaat, lekker. Muziekje erbij, je hebt plantjes, het geeft rust, het geeft mooie geuren, het smaakt lekker. Het is een mooi vak. Heel veel mensen werken in de bloemen. Alleen maar bloemen heen, prachtig.